Pascal Vanenburg van Joop.nl weet het zeker. Alle blanken zijn vieze, vuile racisten. Ja, dat schrijft meneer daadwerkelijk op Joop.nl. Een links websiteje dat helaas, dat gelukkig door niemand gelezen wordt, maar wel stevig gesponsord wordt door onze linkse vrienden van VARA en BNN. Vanenburg mag daar blijkbaar een mooie boterham verdienen. En dat doet hij over de rug van ons, de blanke, witte Nederlanders. Volgens meneer zijn wij namelijk ontzettend racistisch en altijd discriminerend bezig. Alle mensen met een andere huidskleur worden stelselmatig en systematisch uitgesloten en buitengesloten door ons. Soms zeggen wij misschien, schrijft hij, dat we helemaal niet racistisch zijn. Maar dat klopt niet. Dat liegen we. Ja, je zou bijna denken dat racisme bij ons in de genen zit. Natuurlijk is dat een beetje racistisch om dat te zeggen, maar in dit geval is dat niet zo. Hij heeft het namelijk over blanken. En tegen blanken kun je niet discrimineren. Je kunt geen anti-blanke racist zijn. Dat is onmogelijk. De enige mensen die racistisch kunnen zijn, zijn blanken. Mensen met een andere huidskleur die blanken discrimineren, discrimineren niet. En ze zijn al helemaal geen racist. Wat ze dan wel zijn, ja, dat weet ik ook niet. Misschien vrijheidsstrijders of gelijkheidsstrijders. Maar iets dat heel positief en vooral heel links en progressief is. Ondertussen heb ik er wel een beetje genoeg van. Wij blanke Nederlanders moeten alles maar laten gebeuren. En als wij een keer terug willen praten, worden we uitgescholden voor neonazies of vieze, vuile racisten. Nou, Pascal en Joop, dat denk ik dus niet. Nederland is geen racistisch land. Het is geen land waar er op los gediscrimineerd wordt. Wat Nederland wel is, is een land waar de bevolking trots is op zijn cultuur en zijn afkomst. Daar is geen enkel probleem mee. Elk ander land in de wereld is ook trots. Elk ander volk kijkt naar zijn geschiedenis en schept erover op. In Turkije, in Amerika, in Duitsland, het maakt niet uit. Overal ter wereld zijn mensen trots. En dat mag best. Het enige trieste en het enige wat vooral niet mag, is dat we de hele tijd onze eigen geschiedenis onderuit halen en onze cultuur in een verdomhoekje stoppen.